Sí, ahorita un día hopi grande para nós, de Wetgele Kruis, de komt, sobra nós tem senhora Linda Terpstra aqui na, que é uma senhora que nós conhecemos já para 8 anos, de 2016, acaba nós trabalhando com Linda, conjuntamente com Casa Cuna, que é nosso partner, nessa aqui, dus door com Casa Cuna tem huis que está no terreno e sempre nós trabalhamos junto com Casa Cuna enquanto tienermoeders que mais bem tienermoeders tem problema. Então, agora de caso aqui, nós ser conhecido com FIER, via o diretor antes, senhor Kelin, que a bij Holanda e a topa Linda Terpstra het tempo na Holanda e ela eigenlijk dat is Aruba e assim que nós ser conhecido com ele, assim nós trabalhamos com ele e a nós de Wetgele Kruis cada vez nós vai Holanda, nós vai visitar na sua fundação FIER, que é algo grande na Holanda. FIER é uma fundação que está landelijk para pessoas de caso que têm moeders of hen de dificuldade. E também mensenhandel também. Dus dat hobby grande de zij e para full Holanda. Dus we estamos trabalhando com fundação tremendo. E de caso aqui Linda Terpstra é fundador de FIER. Então zij é mais especial para nós que é a fundação aqui. Então ela trabalha 22 anos como raad van bestuur, dus de caso que é diretor. E agora que het adviseur de bestuur, que mais bonito tá, que Linda tá bem Aruba, e da dona de seu tempo, liber é da bem aqui na, então conjuntamente com Casa Cuna, com Wetgele Kruis, nós tá é da bem para nós de protocolo, beleid e tá algo de aplaudir. We zijn dus zeer content dat dit aqui, ze kunnen saben. FIER is een landelijk expertisecentrum op het terrein van geweld- en afhankelijkheidsrelaties. En wat wij doen is op een integrale manier kinderen, jongeren, moeders en hun kinderen en jongens opvangen en begeleiden en weer helpen rechtop zetten. Ik ben de founding mother van FIER. Ik heb 22 jaar bij FIER gewerkt en ik werk nog bij FIER. En ik heb samen met Anke van Dijken FIER opgericht, wat aanvankelijk een crisisopvang was, hebben we doorontwikkeld naar een organisatie die crisisopvang biedt, opvang, begeleiding, jeugdzorg, maar ook GGZ-instelling. Dus we bieden ook behandeling. We doen alles onder één dak en willen de hele wereld overhoop trekken om mensen die het niet getroffen hebben, die kwetsbaar zijn, weer rechtop te zetten en weer verder te helpen in het leven. Tienermoeders goed hulp aanbieden, ontwikkelen voor tienermoeders is overal belangrijk, maar zeker ook op Aruba. Omdat we hier een groep hele kwetsbare jonge meisjes zien die zwanger raken en die ondersteuning nodig hebben bij het moederschap en het opvoeden van kinderen. En je wil natuurlijk daarmee bereiken dat je voorkomt dat kinderen in het kindertehuis belanden als je er op tijd bij bent. En dat zien we bij de werkzaamheden van het Witgele Kruis. Die zien al heel snel, goh, we hebben hier nu een tienermoeder die is heel kwetsbaar, die heeft extra ondersteuning nodig. Dat we daar ook snel op kunnen acteren en doen wat nodig is. En natuurlijk als er familie is, als er een vader en een moeder zijn, een oma of een opa die ondersteuning kunnen bieden, dan moeten we het vooral in de familie laten. Maar daar waar je ziet dat dat heel kwetsbaar is en niet lukt, denk ik dat het heel belangrijk is dat we uithuisplaatsingen voorkomen. Proberen te voorkomen dat kinderen weggehaald moeten worden bij hun ouders, omdat het domweg niet veilig is thuis. We willen veiligheid voor de kinderen. Kinderen, baby's, het is ons sociaal, cultureel, maatschappelijk kapitaal. Daar moeten we op in willen zetten. Dat is de toekomst. Dus het is investeren in de toekomst. Daarom vind ik een tienermoederhuis zo ontzettend belangrijk. En dan is het natuurlijk ook belangrijk dat de ketenpartners zoals het Witgele Kruis en Casa Cuna met het tienermoederhuis samenwerken. Dat die samenwerking ook met
Sostenemi, met de GGZ, met Respaldo, met de verschillende instellingen samen de krachten bundelen. Want samen sta je gewoon sterker. Desde 2016 nós temos 4 câmaras, caminhamos por neem op 4 mamas, cada com 12 máximo. Durante a ano essa aqui está nós reparar que o grupo aqui está cresce, a necessidade cresce, pero a necessidade também está nós temos que adaptar também na cambio na necessidade e essa aqui está o que nós fazemos também junto com o Stichting 4 nós implementar programa nós temos dag opname para etino moeders nang caminha com nós nota queda se nós 24 horas pero sim nanta passa dia se nós então durante o dia aqui nanta haya guia e cuido de diferente de nós profissional den essa aqui nós está haya ondersteuning e hope conhecimento voor die organisatie 4, que está landelijke instelling, que está atender com casos de violência relacional e abuso sexual. Então, isso aqui está algo que nós está muito contente com ele. Nós criamos relação de anos acaba. Hoje em dia, nós está trabalhando cerca de outro. Nós temos muito contato com outro turciman e nós profissionais também na Casa Cuna está sim a hopi e tá a hopi guia for de lenda isso staff de profissional com nos por manejar melhor com o grupo nang aqui e com nos por work também para nos seguir adaptar nos serviço nang na necessidade nang com tá novo da comunidade então para nos por seguir profissionalizar também então para dar guia e cuidar no grupo aqui com tem assina tanto mestre gel